Ik ben Joy en welkom in mijn thuismuseum, de nieuwste dependance van het Zaans Museum. Vandaag gaan we een kwartetspel maken, geïnspireerd op het Verkade-kwartet Grondstoffen. Eerder vertelde ik al dat mensen vroeger bij hun boodschappen Verkade-plaatjes konden sparen om in albums te plakken. Later was het ook mogelijk om kwartetkaarten te sparen bij pakken koekjes en repen chocolade. Voordat we kunnen beginnen heb je blanco kaarten nodig. Die vind je op onze website. Print de kaarten uit en plak ze op stevig papier, zodat ze straks goed vasthouden tijdens het spelen. Knip ze uit en geef iedereen van het gezin een stapeltje kaarten. Heb je geen printer? Geen probleem. Maak dan 32 kaarten in hetzelfde formaat. Jullie gaan nu samen 8 sets van 4 kaarten in hetzelfde thema maken. Wist je dat bijna alles in je keukenkastjes in de Zaanstreek wordt gemaakt? Neem je voorraadkast als uitgangspunt voor je kwartet. Kies bijvoorbeeld pasta als categorie en teken de verschillende soorten. Of doe het anders en maak een categorie op basis van kleur. Of doe zoals Verkade en verzamel in 1 categorie de grondstoffen die je nodig hebt om een product te maken. Als jullie 8 categorieën hebben getekend, dan zijn jullie klaar om een potje te gaan kwartetten. Wil je de spelregels weten? Kijk dan even op onze website. We zijn benieuwd hoe het kwartet geworden is. Deel het met ons, @Zaans Museum. En heel veel speelplezier!